Het moet nou even. Ja. Ja, maar jouw zijn Vlien week, het is een lot uit de loterij. Maar ja, een lot is nog niks, hè? Nee, dat kan ik er niet worden. Het is de dag van de Wierriet. En dat weet pikeur Arend tevreden als genoor. Dirk Buitenzorg zeil voor het eeg van de Vrood een officiële koers rinnen. En in zijn allereerste koers heeft hij geliekt naar de favorieten. Al zei dat nevens de vrede net zou volle. Ik ben allemaal Hindisch voor de eerste keer uit. Dus dat is, je kan er net zeggen van dat is hem of dat is hem. Het is allemaal Hindisch van weinig koerservaring en weinig winstsom. Dus daar gaat er ik in thuis. En wat kun je nou winnen dan? €700 voor de eerste. Ja, ik geloof €700 voor de winnaar. En hoe let is de huldiging? Fut naar de tweede koers. Dat past wel in jouw schema? Ja, maar ik heb daarna niks meer. Dus ik heb alle tijd voor de huldiging. Een van de grootste concurrenten van Dirk Buitenzorg is deze Robin Bakker. Bakker is de meest succesvolle piqueur van Friesland, bij meer dan €10.000 om prijs hield. Je hebt even koers 3 doorgenomen. Ja, ik heb natuurlijk een hoop beginnende paarden in. Maar goed, jij wint veel, jij wint vaak. Jij gaat ons feestje niet verstoren, hè? Nee, dat kan ik jou nog niet zeggen natuurlijk. Jij maar, pakt de buitenbocht straks. ik zal een oogje in het zeil houden voor Dirk. Dat hebben we keurig regelen. On Robin Bakker zal het in elk geval net lezen. Een uur voor de koers gaat Dirk met alle orenhinders die in koers 3 in actie komen naar de baan voor de warming-up. En de vrede is dan nog vol vertrouwen. Maar dat wordt gauw minder, want Dirk begint te galopperen. En dat mooi net. En het is geen goed teken als Dirk net luisteren wil. Wat er nou doet, het er nooit in bij mij. Het er nooit in. Nou, ik ben er nog 3, 4 maanden mee bezig. Het er nooit in. Ja, nou, ik hoop dat je daar eens denkt aan doet. Nou, ik denk het net. Wat ik nog wel op mij zetten? Ja, er moet een kleinigheid op, zeker. Het koers 3. Ga je derde op mij zetten? Draaien? Koers draaien? Nee, dat doe ik Er wordt er 4. Er wordt er 4. Het gaat eigenlijk ons en mij eigenlijk maar om 1 paard, hè? Oké, en die loopt in koers 3. Ja, die koopt in koers 3. Nou ja, U heeft geen idee welk paard dat is? ik heb geen idee wat paard het is. Wat voor nummer heeft het paard? Ik dacht 4. Nummer 4? Ja, buitenzorg. Ja, dat is Oké, hem. Dirk Buitenzorg. Heeft hij kans? Even kijken, wat heeft hij gedaan allemaal? Hij heeft, de winstsom heeft hij nog niet. Hij heeft vooral getraind. Hij heeft alleen getraind. Ja, dan is het natuurlijk helemaal een moeilijke inschatting. Heb je al inzetten op koers nummer 3? De koers van Dirk moest zitten. Oh ja, die eigenlijk, ja. Ja. Nee, dat doen we direct even. Ja? Ja. Want hoe schat hij de kansen in? Nou, als Arend zei hij is goed, dan loopt dat maar dat er goed is. Intussen had de Vrede zijn eerste prijs hield binnen, want hij wint de eerste koers. En wint Dirk aan zijn ek, dan komt er nog eens een keer zo'n €100 bij. Maar er is Joet nog een koers dat het prijs hield maar liefst €50.000 is. Ja, dat is het oor hier, hè? Maar wat is dit dan voor benauwd gedrag? Waarom schroeven we zien er niet van die orenkoers? Ja, dat is krijg maar een legere squallen. Je moet van begin af beginnen. En je kan er net in de eerste klasse beginnen. Ik wil weten gauw. Ja, gisteren gauw. Ja, dat zei ze met mij al niet. Ja, en die vrouw dan? De laatste minuten hè, is het nou echt. Het is nou echt oortellen. Ja, dus nou even wachten dat het staat over 10 minuten of 8 minuten, dan moeten we rennen. Ja, Nou, ik show jou weer de huldiging. ik hoop het. Ik jen even uit. Ja, dat zal het zijn. Ik maak je met Jiswargen. Nou, dat zoek ik al een beetje te aan. Nummer 4, dat is het nummer dat we in de gaten horen matten. Het nummer van Dirk Buitenzorg. We zitten correct voor de start van de tweede koers. En het gaat aan zijn hut. Je moet er heel goed opletten. De startwijn riet voorop. En waar zit Dirk? Dirk zit nog wat achterom. In het groen en in het geel. En dan ben ze los. Twee beginnen te galopperen en ook Dirk begint te galopperen. Correct is bij de warming-up. En hartje naar het commentaar van de jury. Uitgeschakeld nummer 8. Uitgeschakeld nummer 4. En fjouwer, dat is het nummer van Dirk Buitenzorg. We zoeken er nog eens naar. Hier begint hij te fjouweren en dat mooi net. Het hier is een mooi west, maar de eerste koers van Dirk wordt exact 50 meter. En dat is net zo lang. Jip ontgoocheld.
Zwier teleursteld. We binnen een ervaringenrieker en een illusie-armer. Als ik nou 10 euro had ingezet op Dirk Buitenzorg Ja. en hij had gewonnen, hoeveel had ik dan gekregen? Dat kan ik ook niet weten op dit moment, want ik weet dus niet wat er op internet wordt gespeeld. En ik weet dus Maar niet wat op- ongeveer. Geen idee. Maar ja, het maakt ook niet uit, hè? Nee, hij heeft niet gewonnen. Nee, sterker nog, Hij heeft... hij heeft het waardeloos gedaan. Ik heb niet gekeken. Dat is maar goed ook. Hey, ik zou haast zeggen, dit was Brandhout. Goedenavond. Nee, je bent zo negatief dan in één keer. Je moet er net zo. Het zijn beesten. Het is geen auto. Je hebt wat dat betreft, moet je me nog een hoop leren. Ja, hè? Ja, een hoop. En Dirk, wat vond hij van zijn eigen optreden? Ik bij hem, stier de tren in de eigen.